Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nicole Wieme. Ik heb vanavond een bijzondere gast aan mijn tafel zitten. Welkom Ilia. Ilia Verstraeten, vertel, wat is jouw passie en jouw vak? Dankjewel Nicole. Ja, mijn passie en mijn vak is afscheidsfotografie of uitvaartfotografie. Ik noem mezelf herinneringsfotograaf omdat ik dat een positiever woord vind. Dat hoorde ik ook van mensen terug. Maar dat betekent dus dat ik gespecialiseerd ben in fotografie bij afscheid nemen en uitvaarten. Het is wel een beladen onderwerp, hè, Ilia. Ik ben er heel nieuwsgierig naar waarom jij aan afscheidsfotografie, of herinneringsfotografie, hoe jij daar bent mee gekomen. Wat triggert jou daar zo aan? Ja, eigenlijk kan het antwoord heel kort zijn. Ik heb het zelf heel erg gemist na het overlijden van mijn broer. Er was 700 man op de begrafenis en hij was 18 jaar, ik was zelf 19. En ja, je bent verdoofd van verdriet en er gaat heel veel langs je heen. Hij heeft eerst nog 5 dagen in Gent gelegen, dus je bent heel erg moe. Je leeft tussen hoop en vrees en je mist zoveel van de uitvaart. En toen, was in 1994, had ik nog nooit van afscheidsfotografie gehoord. Maar later dacht ik, ja, dit is waar ik mensen mee kan helpen. Dit is wat ik zelf zo gemist heb. En dat kwam eigenlijk omdat een familielid mij vroeg, wil jij foto's maken bij de begrafenis van mijn zoontje? En toen had ik zoiets van, ja, wil ik dat? Kan ik dat? Dat is wel heel moeilijk, hè? Ja, dat jij dat moet doen, hè? Jouw familie is mijn familie. Ja. Ja, dus, maar ik heb het wel gedaan en toen zag ik wat die foto's betekenen voor hen en voor hun zoontje van toen 3. En toen dacht ik, ja, dit is waar ik mensen mee kan helpen. Ja, en hoe moet ik dat dan zien, mee helpen? Want dit is ook voor mij een hele nieuwe wereld. En als ik dan jouw verhaal aanhoorde, ik zie allerlei dingen. Ja, ik heb helemaal geen idee. Jij maakt foto's. Meestal maken mensen foto's van mooie dingen, van de natuur of portretfotografie. Maar dit is wel heel bijzonder. En dan denk ik van, heb jij daar dan geen moeite mee? Hoe ben je daar aangekomen? Van wat je nu net vertelde door het overlijden van een familielid. Ja, ja, je zegt, meestal maken mensen van hele mooie dingen. En je noemt inderdaad de natuur. En bij mooie dingen of belangrijke gebeurtenissen in het leven denken we vaak aan bruiloften, aan leuke dingen. Maar ja, een uitvaart is ook een belangrijke gebeurtenis in het leven. Het is de laatste dag van iemand hier op aarde. De laatste dag dat je echt afscheid kan nemen. En mensen maken er ook vaak een mooi iets van. Omdat ja, mooie bloemen kiezen ze uit. De kist die bij hen past. De ceremonie die bij hen past. Het is zo persoonlijk. En natuurlijk de laatste jaren is het veel persoonlijker geworden. Ja, maar ik kan me ook wel voorstellen, je kiest bloemen uit. Ja, die bloemen zijn dan na een week of 2 weg of worden geschonken aan iets moois. Maar ik zie nou bijvoorbeeld dit boek. Ja, dat sla je dan opnieuw open. Ja. Klopt dat? En ja, geeft dat, ja, als ik dan zie het materiaal wat van gemaakt is, dat is wel heel bijzonder. Maar dat had ook heel wat vooraf om zoiets te maken. Hoe doe je dat dan? Ja, als ik een reportage maak, natuurlijk gaat er een reportage aan vooraf. Anders kan ik geen album maken. Neem ik altijd contact op met de familie, indien de familie dat wenst. Niet iedereen wenst dat, maar ik vind Hoe het zelf. komen die mensen dan naar jou? Of ze kennen mij via, of ze hebben iets van mij gezien, of via de uitvaartondernemer. Oké, dus je staat ook in een register, of hoe moet ik dat dan zien? Nee, ik sta niet in een register, maar Bekend bij begrafenisondernemers dan. Ja. En op die manier ga je dan samenwerken. Maar ik neem aan, jij komt niet zomaar binnenwandelen. Dus jij gaat dus vooraf een intake, of hoe moet ik dat zien? Ja, ik neem altijd telefonisch contact op met de familie. En dan vraag ik of ze het fijn vinden dat ik even langskom. Als het niet al te ver is, kan dat natuurlijk heel goed. En dan hebben ze mij een keer gezien en dan heb ik hen gezien. En dat is gewoon heel fijn, dat geeft vertrouwen. En dan weten ze ook dat het goed is. Dan hebben ze daar rust in dat ik daar rondloop. Ja, maar nu zeg je mensen in Nederland of waar ik naartoe ga. België. Wat zeg je? België werk ik België ook? Ja. Oké. Dus, maar die ken je niet. En daar ga je dan telefonisch, neem je daar contact mee op.
ja, het lijkt me hartstikke moeilijk dat jij daar binnen moet komen en je kent de mensen niet en je moet daar iets moois neerzetten. Hoe doe je dat voorbereiden dan? Dat vind ik heel belangrijk. Ga je het gesprek aan? Hoe ga je daarmee om? En ook met jouw gevoel Ik ga sowieso het gesprek aan indien de mensen dat willen. Sommige mensen zeggen van wij hebben zoveel vertrouwen in de uitvaartondernemer. En nou, wat die zegt vinden wij prima. Dus als die een fotograaf aanbrengt, vinden wij heel goed. En anders ga ik zelf in gesprek met die mensen. Ilia, je hebt mij verteld dat er ook een soort register stond. Dat het een vakbekwaam opleiding is geweest waar jij vond. Het keurmerk bedoel je misschien? Ja, het keurmerk afscheidsfotograaf, ja. Dus kan je daar wat meer over vertellen dan? Want ik denk dat de kijkers thuis daar heel erg benieuwd naar zijn. Maar voor mij is dit ook helemaal nieuw. Daarom vind ik dit ook heel leuk om te doen. Ja, nou, toen ik in 2016, dus mijn eerste uitvaart van een familielid fotografeerde, ben ik ook gaan zoeken van wat doe je wel en wat doe je niet tijdens een uitvaart. Want ja, dat had ik ook geen idee van. En toen kwam ik tegen dat er een opleiding afscheidsfotograaf was. Die heb ik dus in 2017 gevolgd, omdat ik dacht van ja, dit is echt waar ik in verder wil. En toen heb ik de opleiding gedaan. De opleiding afscheidsfotograaf die duurde een jaar. En dat is echt, ik had al de opleiding fotografie gedaan, dus dat is echt een vakbekwame opleiding. En in 2019 heb ik het keurmerk afscheidsfotograaf behaald. En ja, het keurmerk staat voor professionaliteit, kwaliteit en betrouwbaarheid. En dat kunnen mensen terugvinden? Of staat dat... Ja, www.keurmerkafscheidsfotograaf.nl. Nou, dit is ook een nieuw beroep. Het is gewoon een beroep. Ja, zeker. Het is een vak apart, ja. Ja, een vak apart. En je geeft er zelf les in. Je bent docent. Vertel, hoe moet ik dat zien dan? Ja, aan de opleiding die ik dus zelf in 2017 gedaan heb, ben ik nu sinds 2019 docent. Dus ik geef les aan de opleiding afscheidsfotograaf. Omdat ik het zelf ook heel belangrijk vind dat het op een goede manier gebeurt. Ja, zo onopvallend mogelijk natuurlijk. En hoe is dat onopvallend? Wat moet je daar zien? Ja, ik neem aan dat je daar niet met schreeuwende kleding rondloopt. Wat is nu heel belangrijk? Waar let jij op? Dat ik geruisloos ben. Dus ik let op mijn schoenen. Dat ik geen schoenen met hakken aan heb. Niet met houten zolen. Dus vaak rubberen zolen. Ik ben altijd in het zwart gekleed. Niet per se omdat dat de kleur van het rouw is. Maar ook omdat zwart licht absorbeert. Dus dan ben je onopvallend. Oh, dat wist ik dus echt niet hoor. Ja, zeker in de nieuwe crematoria is het heel vaak ledlicht. Dus ook al heb je maar een stukje wit, dan ligt er gelijk op, zeg maar. Dus ja, om zo onopvallend mogelijk te zijn, ben ik in het zwart gekleed. Ja, natuurlijk flitsenknie. Mijn camera kan op stil. Mijn camera kan ook het schermpje vanuit. Dus je ziet niet dat er een foto gemaakt is, zeg maar. Dus zo probeer ik geruisloos te fotograferen. Ja, je hebt mij ook verteld dat dus als je dus fotografeert, dat mensen dus op zo'n dag een heleboel dingen voorbij laten gaan. Dan ze niet meer weten. En aan de hand van wat je hier ziet, misschien kan je het even laten zien, aan de hand van bepaalde dingen, want ik zie hier allemaal verschillende boeken. Wat is het verschil ervan? Mensen kunnen terugkijken? Of... Mensen kunnen terugkijken. Op zich zijn de boeken, ze hebben dezelfde functie. Ja. Maar mensen kunnen terugkijken inderdaad en mensen kunnen dan kiezen. Dit is een Swarovski-album. Ja, dat is gewoon een duurder album. Dit is bijvoorbeeld een Suède-album. Dat is lekker knuffelbaar en zacht. En die heb je in verschillende kleuren. En dit is een linnen-album. Ja, dat wist ik dus echt niet dat er zoveel... ja, je hebt ook nog leren albums. En ja, mensen kunnen zelf dan de kleur kiezen. Het is de mensen hun album. Ja, dit is dan het bloemstuk in een kerk. Dat is bijvoorbeeld een foto die ik dan gemaakt heb. Ja, je ziet natuurlijk ook... dit was in de coronatijd, dus ja, met mondkapjes op. Ja, dat is ook niet makkelijk geweest. Hoe ging je daarmee om in de coronatijd dan? Met zo'n uitvaart? Nou ja, in principe hetzelfde als een normale uitvaart. Ik blijf sowieso, kom ik niet heel dicht bij mensen. Maar daar leg je natuurlijk zeker op dan. En ja, je fotografeert met een mondkapje op.
Ik had soms wat vaker telefonisch contact in plaats van dat ik naar de mensen toe ging om niet bij de mensen in hun bubbel te zitten. Ja, en natuurlijk het fotograferen zelf. Mensen hadden mondkapjes op, dus je zag moeilijke emoties. Dus je moest het echt van de ogen hebben. Ja, ogen spreken, hè? Ilia? Ja, Ogen zeker. spreken. Ja. Nou, Ilia, ik zie hier kaarten. Wat doe je daarmee bij deze kaarten? Ja, dat zijn kaarten die ik heb ontwikkeld. Ik kom ook bij mensen die in de laatste levensfase, dus die afscheid van het leven moeten nemen en die zeggen, nou, wil jij nog een foto maken van mij of een portretfoto voor op de kist of van ons gezin. En ik merkte dat mensen het heel lastig vinden om afscheid te nemen, om erover te praten met familie. En dat familie het ook lastig vindt om er met hen over te praten. Want ja, misschien denken ze er net even niet aan. Of ja, misschien als ik erover begin, dan vind ik het zelf moeilijk. En ik heb die gesprekskaarten ontwikkeld om mensen handvatten te geven om het gesprek over het einde van het leven aan te gaan. Oké, en dan om een soort reportage, dat dan makkelijker gaat in jouw reportage, het werk van je reportage. Want doe je dan vanaf het eerste moment dat iemand komt te overlijden de foto's maken? Of, Als de familie dat wil, ja. Ja? Ja. Oké. Maar het is echt op wens van de familie. Ja, maar jij komt zelf natuurlijk uit de zorg, dus jij weet ook een beetje hoe het allemaal werkt. Ja. Toch? Ja, ik kom meer uit de begeleidende zorg. De begeleide zorg. Ja. Dus ja, op dat punt is het natuurlijk een heel beladen onderwerp. Hè? Want dat is iets dat willen mensen niet horen. Ja, een feestje en partijen, daar staat iedereen vooraan. Maar dit, toen jij mij dat verhaal vertelde, ja, had ik echt zoiets van, ja, inderdaad, een bloemstuk is na een week weg. Maar een boek, dat kan je pakken en op ieder moment van de dag eens openslaan. Of na jaren. Ja. En het is blijvend, toch? Ja, een album heeft eeuwigheidswaarde, dus dat bestaat over 100 jaar nog steeds. Ja. En het geeft vaak ook rust. Mensen zeggen vaak, het geeft rust dat ik de foto's heb. Ik hoef ze niet per se direct te bekijken, maar ik weet dat ze er zijn. Want ja, je kan de foto's achteraf niet meer maken. Je kan het maar één keer doen. En Ja. als je het niet gedaan hebt, ja, dan kun je ze nooit meer wel maken. Nee. De kosten, zijn de kosten, want er zit natuurlijk, overal zitten de kosten aan verbonden. Is dat dan ook opgenomen in een uitvaartverzekering? Want Als je een eigen... Voor- een eigen bestedingsruimte hebt in Ja. je uitvaartverzekering, zou je daar een stuk van kunnen betalen. Dus het is niet Oké. standaard opgenomen in een uitvaartverzekering, maar ja, dat zou kunnen dat er wel geld voor is ja, om het te betalen. maar je ziet meestal de kaarten, bloemstukken. Maar eigenlijk, ja, helaas hebben we daar allemaal wel mee te maken. Hè? Het leven en de dood. Ja. En dan zie je dus in feite, dit zie je er helemaal niet bij staan. Voor mij is het ook een heel nieuwe wereld, hoor, Ilia. Ja. Dus ik vind het ook heel fijn dat je hier aan tafel zit om daar wat over uit te leggen. Ja. En ik weet bijna zeker dat mensen die thuis kijken ook wel wat meer willen weten daarover. Ja, dat is altijd mogelijk. Ja. Mensen mogen altijd met mij vrijblijvend in gesprek. Ik praat graag over mijn werk. Nog liever doe ik het natuurlijk. Maar Ja. ik wil mensen altijd vragen beantwoorden of informeren. Ik neem ook aan dat mensen dit kunnen vastleggen, bijvoorbeeld in een levenstestament. Of... Ja, dat kan. Als mensen dat willen, zou dat kunnen. Ik raad dan aan om met familie erover te praten. Maar ja, jij kan het wel vastleggen in je levenstestament. Maar als er niemand Als in ze niet familiefoto's nakomen, ja. wil... Ja. Ja. Ik zie nog een heel klein boekje. Vertel eens, Ilia, wat is hier de bedoeling van? Ja, dat is een vouwboekje, een harmonica-boekje wordt het ook genoemd. In België noemen ze het een stoefboekje, wat ik zelf ook een heel mooi woord vind. Een boekje Een stoefboekje. om mee te stoeven, ja. Het is een boekje wat ik stuur, want het album duurt natuurlijk altijd eventjes eer ik al de foto's geselecteerd heb en zo. En dit is een boekje waar 6 foto's in staan. Een klein boekje waar je makkelijk in je zak steekt of in je tas steekt. En dat stuur ik binnen 2 weken naar de mensen op. En dan is het soms, ja, als iemand er naar vraagt van hoe was de uitvaart of zo, kun je het boekje erbij pakken en zeggen van goh, kijk, ik heb hier de foto's. En ja, naar aanleiding van de foto's komen er vaak meer verhalen.
Heb jij dan, doe je ook filmpjes maken? Of, Ja, ik maak ook na de reportage maak ik een dia-show met muziek eronder. Dus dan zet ik foto's achter elkaar. Mensen krijgen dan van mij een link en dan een wachtwoord, een pincode. Dus alleen mensen met de pincode kunnen dat zien. En dat is, die staat 2 maanden gratis online. Oké. Mensen kunnen hem wel aanschaffen als ze hem blijvend willen hebben. Oké, ja. Ja. Heb jij nog iets dat jij zegt van, god, dit wil ik jou wel vertellen? Want ja, bepaalde dingen zijn zo nieuw. Hoe dat allemaal gaat op het eind. Ja, nou ja, heel vaak wordt er heb je gedacht... iets moois mee... Ja, moois is natuurlijk tussen aanhalingstekens meegemaakt. Dat je zegt van, goh, dit wil ik jou zeker vertellen. Ja, het is ook vooral dat ik niet het verdriet fotografeer. Hè. Veel mensen hebben zoiets van, ja, maar ja, dan ben ik al zo verdrietig. Maar het is niet verdriet waar ik op focus, maar het is echt de troost en de liefde. En er zijn zoveel mooie momenten en liefdevolle momenten tijdens een uitvaart. En dat is eigenlijk wat ik vastleg, waar mensen later die momenten ook troost uit kunnen halen. En mensen zeggen ook vaak, ja, afscheidsfotografie is mooi voor kinderen. Als kinderen nog klein zijn en iemand overlijdt, om er later op terug te kijken. Ja. Maar het is ook gewoon heel mooi voor, eigenlijk voor ieder mens. Want ik zeg, nou ja, hoe het eigenlijk bij elke uitvaart zou een uitvaartfotograaf moeten zijn. Nou, dat vind ik wel, ja. Ja. Maar ik heb bijvoorbeeld laatst was ik bij een man van 94 en zijn vrouw was ook die leeftijd en die vrouw was gestorven. En ze hadden geen kinderen. En hij zegt, je moet alles fotograferen, zei hij van tevoren. Ik wil alles terugzien. Dus ik heb een mooie reportage voor hem gemaakt. En ik ging naar hem toe en hij had de tafel heel in de serre. Die had heel netjes een zondagse servies en een tafelkleedje had hij de tafel mee gedekt. En hij zei, dat deed ik altijd voor mijn vrouw. Maar ja, die zegt eigenlijk, doe ik dat niet meer sinds als ze gestorven is. Want ik vind mijn leven eigenlijk niet meer leuk. En, ze is er niet meer. Wij deden alles samen. Ik ben niet alleen mijn vrouw kwijt, maar ik ben ook mijn leven kwijt. Ja. Want die deden alles samen. En die zei, op zaterdagochtend ging ik altijd naar de bakker om een lekkere koek. En dan gingen we samen koffie drinken. En hij las dan zijn krantje, maar die zei, dat doe ik niet meer sinds als het er niet meer is. En ik ging het album brengen toevallig op zaterdagmorgen. En hij had dus de tafel gedekt en hij was naar de bakker geweest. En... ik gaf het album aan hem, dus die kijkt erin en die zegt, de tranen over zijn wangen. Dus ik zeg, is het confronterend? Ja, die zegt dat ook. Maar die zegt, weet je wat, ze voelt zo dichtbij nu. Hij zegt, en dat is zo'n fijn gevoel. Ik wil graag dit elke zaterdag doen. Dan ga ik weer de tafel dekken, dan ga ik naar de bakker en dan neem ik het album erbij. En dan is het toch of ze net een beetje bij me is. Ja, en dan denk ik, dat is de essentie van mijn werk. Dat is waar ik het voor doe. Ja, dat zijn dan echt van die kippenvelmomenten inderdaad. Ja, dat heb ik echt hoor. Dat jij dat nu zo vertelt. Kijk, dat zijn bijzondere momenten. En zeker omdat het helemaal niet bekend voor mij is het niet bekend. Maar toen jij me dat verhaal vertelde, dan denk ik, ja, dit is een heel mooi onderwerp. Om eens te laten zien dat er ook nog iets anders is dan een bloemstuk of een liedje of dat. Ja, en het kan ook samen. Hè? Het hoeft niet in de plaats van een bloemstuk of een lied. Het kan ook gewoon samen. Want ik fotografeer ook zangers. De mensen die zingen of die iets spreken of die iets zeggen bijvoorbeeld. Ja. Dus ja, en dat is ook fijn om terug te zien. Want hier zo staat een foto in bijvoorbeeld. Kijk, hier zijn kinderen de kist dan beschilderen. Oké, ja. Daar wordt natuurlijk ook steeds meer gedaan. Ja, het is niet meer zo standaard. Hè? Het is niet meer een taboe. En dat vind ik zelf ook wel heel fijn, dat er over wordt gepraat. Dat mensen je eigen elementen erin kan brengen. Hè? Ja, en dat is gewoon heel fijn om terug te zien. En ja, dan is het ook fijn om hier bijvoorbeeld te zien wat je hebt geschreven. Want ja, de kist wordt begraven of gecremeerd. En dan zie je natuurlijk nooit meer waar je hebt geschreven. Dus het is fijn om dat in het album terug te zien. Dat je gewoon mooie laatste woorden hebt geschreven. De herinneringen. Je had verteld dat er in Nederland een soort samenwerking is. Hoe ga jij dan mee om? Stel je voor, jij bent ziek. En je staat dan voor een reportage. Hoe doe je dat dan? Want volgens mij ben jij de enigste
die dat hier doet. Ja, ik heb een hele goede samenwerking met een collega van de overkant uit Middelburg. En dat is gewoon heel fijn om met haar samen te werken. En ik weet dat zij op dezelfde manier werkt dan ik. Zij is net zo rustig als ik en daar heb ik alle vertrouwen in. En ja, soms denk ik ook wel eens dan... ja, stel dat de tunnel dicht is, dat is nog nooit gebeurd. Maar ja, dan kan ik ook haar bellen van ja, wil jij even beginnen? En dat is gewoon fijn inderdaad. En daarnaast ben ik lid van Afscheidsmomenten. Afscheidsmomenten is de coöperatie van afscheidsfotografen in Nederland. Daar zijn afscheidsfotografen uit heel Nederland bij aangesloten. Ik ben ook wel eens gebeld vanuit Zwolle bijvoorbeeld. Of ik een reportage wil doen. Maar ja, Zwolle is natuurlijk best een eind vanaf hier. Ja, nee. En dat was in de coronatijd. Dus het was echt de uitvaart. Het was ook geen koffietafel of niks. Ja, dan is het gewoon niet efficiënt om naar Zwolle te rijden. Nee, en dan bel ik een collega die daar wel in de buurt woont. Of zij die voor mij kan doen. En dan, ja, dat is gewoon heel fijn dat je een netwerk hebt. Ja. Tot slot wil ik ook nog een klein stukje van jou horen. Je had iets verteld over een stichting. Ja, ik heb samen met een uitvaartonderneemster, Liesbeth Blom van Blom en de Ridder uit Oost-Soeburg, heb ik een stichting opgericht. Omdat ik vind dat afscheidsfotografie voor iedereen toegankelijk moet zijn. En kijk, ik kan het niet voor niks doen. Er hangt een prijskaartje aan, omdat ik er veel tijd in steek. Omdat ik ook zeker persoonlijk contact belangrijk vind. Ik kan sowieso niet alle uren rekenen, maar ik vind wel dat het voor iedereen toegankelijk moet zijn. Dus ik heb samen met Liesbeth de stichting Free Memories opgericht. Ja, en we zijn bezig met donaties te krijgen op verschillende manieren. Zodat als iemand een afscheidsreportage nodig mocht hebben, ook voor mensen. Sowieso hebben mensen ze nodig, vind ik. Ja. Ik vind dat heel mooi. Ik vind je hebt mooie woorden gesproken. Je hebt dingen laten zien. En ik vind het zeker mooi om hiermee af te sluiten. Ik wens de kijkers een hele fijne avond en heel veel kijkplezier. En waar kunnen wij Ilia vinden? www.iliaverstraeten.nl. Verstraeten is alleen met een A, zonder E. Oké, dan wens ik jullie een fijne avond. Dankjewel voor het kijken.